varen. Het kabinet wil legkippen in Nederland verplicht laten vaccineren tegen de vogelgriep. Uit proeven blijkt dat de vaccins effectief zijn en dat eieren van gevaccineerde kippen gewoon te verkopen blijven. Belangrijke exportlanden zoals de VS, Canada en Japan zouden ze ook niet weigeren. Volgens het ministerie kan de vaccinatie de kans op grote uitbraken op pluimveebedrijven sterk verkleinen. Ook wordt er gekeken naar vaccinatie van mensen die veel met het virus in contact komen, zoals boeren en dierenartsen. En in de Rotterdamse haven worden 23 tijdelijke opvangunits klaargemaakt voor buitenlandse opvarenden van het cruiseschip Hondius. Dat arriveert naar verwachting maandagochtend in Rotterdam na een uitbraak van het Hanta-virus aan boord. De GGD Rotterdam-Rijnmond test bij aankomst de bemanning en het medisch personeel. Een aantal opvarenden, vooral Filipijnse bemanningsleden, kan mogelijk 6 weken in quarantaine worden geplaatst. Er zijn voorlopig geen nieuwe besmettingen aan boord gemeld. Het weer, vanavond en vannacht is het bewolkt met kans op een bui, in de nacht vooral in het noorden. Het kwik daalt dan naar een graad of 4 bij een zwakke tot matige westenwind. Morgen krijgen we een mix van zon, wolken en buien bij een graad of 13. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad, altijd dichtbij. RTV Maastricht. Dit is Lucas On Air. I know that I won't live forever. I fought with death 1,000 times and I came out on top. What's one more night, let's risk it all to chase the feeling of dancing on the ceiling till the music stops. So pour some strong or don't pour it all, 'cause a night like this could be the last one. So I'll drink it till my liver and my head put up a fight. I'll stay up till the sun is red and every barrel's dry. All the ones that got me here are gathered here tonight. Raise the glass, so always living life like we ain't born to die. Like we ain't born to die. Long days lead to longer nights. Make plenty mistakes, cover wrong turns. Guess that's just life. So pour some strong or don't pour it all, 'cause a night like this could be the last one. So I'll drink it till my liver and my head put up a fight. I'll stay up till the sun is red and every barrel's dry. All the ones that got me here are gathered here tonight. Raise a glass, so always living life like we ain't born to die. Like we ain't born to die. So pour some strong or don't pour it all, 'cause a night like this could be the last one. So I'll drink it till my liver and my head put up a fight. I'll stay up till the sun is red and every barrel's dry. All the ones that got me here are gathered here tonight. Raise a glass, so always living life like we ain't born. Drink it till my liver and my head put up a fight. I'll stay up till the sun is red and every barrel's dry. All the ones that got me here are gathered here tonight. Raise a glass, so always living life like we ain't born to die. Shaboer heeft hier alweer een nieuwe plaat uitgebracht. Die heet Born to Die. En uiteraard moeten we die dan draaien. Deze opening van Lucas On Air hier op 15 mei 2026. Van harte welkom. We gaan er weer een leuke uitzending van maken, want het is al heel erg gezellig hier in de studio met Eline en Thomas. Thomas kennen we natuurlijk al als geen ander, maar Eline, leuk dat jij er bent. Dankjewel. Goede avond ook voor jou. Ja, jullie hoeven alle twee niet van ver te zijn gekomen. Hoewel je oorspronkelijk niet uit Limburg komt, Eline. Nee, klopt. Ben je inmiddels eigenlijk wel een Limburger, toch? Ja, ik spreek het dialect. Oh, je spreekt het Ja. dialect? Nou, Ja. ik niet. En ik ben hier geboren. Ja. Dus dat scheelt in elk geval. Maar ja, je bent een singer-songwriter, maar eigenlijk veel meer dan dat. Onlangs wel een paar nummers uitgebracht op Spotify. Dus ja, we kunnen je tellen als Limburgse artiest. Hè? Ja. We moeten altijd even kijken waar het haakje zit bij Lucas On Air. Maar ja, eigenlijk mijn eerste vraag is aan je. Wat ben je allemaal? Wat voor een petten heb je allemaal op, Eline? Oei, ik heb heel veel petten in de kast. Ik ben maker van kleinkunst met een groot verhaal. Ik maak poëzie, muziek, theater, waarin ik die twee combineer. Beeldende kunst, ik geef workshops.
Dat is een beetje heel kort opgezomd. En bent nu denk ook ik. dus singer-songwriter een beetje geworden. Hè? Je bent wat nummers aan het schrijven, waarvan 2 al op Spotify staan. Ja. Maar je al wat meer hebt en waar je ook wat van live kunt spelen. Want de mensen die thuis meekijken zullen op de achtergrond alweer die gitaar zien liggen. Dus ook vandaag weer een paar mooie optredens. In dit geval dus verzorgd door Eline. En Thomas, jij hebt letterlijk een pet op. Jij hebt ook vele petten op. Ja, klopt, Maar ja. goed dat je er weer bent. Want je leeft nog. Dat vind ik als eerste wel fijn om te weten. Was ik dood? Ja, nou zo leek het wel voor mij. Want lang niks meer van je gehoord. Ja, ik was ook van social media af. Dus, van zo social gek is media het af. Volgens mij ook een tijdje gestopt met muziek maken. Of niet. Ja, klopt. zeg Ja. ik dat verkeerd? Nee, ik was gestopt ergens in november, denk ik. Maar nu ga je weer door en Ja, heb je een hele nieuwe weg ingeslagen. Ja, liet me niet los. Nee. Liet me niet los, dus ik moest wel muziek gaan maken, ja. Ja, de weg hierheen overigens heb je op de scooter gedaan vanuit Amsterdam. Ja, ik zit nog steeds te bibberen. Het is echt... Maar met de scooter gekomen helemaal. En Maastricht is ook nog een behoorlijke ritje. Ja, dan met mijn eigen muziek op ook. Oh, met je eigen muziek ja, op? Zeker, Oké. ja. Nou ja, goed. Ik luister op de terugweg met de fiets ook altijd Lucas neer. Maar Ja, dat is meer voor feedback, zeg voor maar. mij ook. Ja. Ja, dan kom ik thuis. Ja, nee, goed. Luister ik dan. Ja. Anyway, maar het gaat wel verder goed met je. Want je bent dus gestopt met Ja. muziek. Waarom dan toch weer door met de muziek? Waarom ben je eerst gestopt? Laten we daar beginnen. Nou, omdat ik vooral te veel aan het focussen was op wat het voor mij kon doen. Dus in views, in likes, in hits, weet ik veel wat. En op een gegeven moment had ik zoiets van, dit wil ik niet. Dit is niet waarom ik muziek maak. Dus ben ik ermee gestopt. Ik ben nooit gestopt met maken. Maken ben ik altijd blijven doen. Maar ik ben gestopt met het hele circus eromheen om het commercieel te moeten maken. Ja, nou ja, want je was wel een van de commercieelste artiesten van Lucas Nair. En Ja, het is niet verkeerd verder. Ik Nee, bedoel, daar maar is dus was sowieso gewoon niks zo. mis mee. Precies, maar bij mij was het gewoon... de pendulum is gewoon te veel naar links gezwaaid op een gegeven moment van... Ik ben zoveel gaan stapelen op muziek, wat muziek voor mij moest doen, in plaats van waarom ik het leuk vond om muziek te maken. Ja. Zo wist ik, nou, ik pull alles eraf. Ik ga van social media weg, want ook dat, weet je wel, views, likes, followers, niks mis mee, nogmaals, dat is de game. Ja. Maar voor mij persoonlijk was het gewoon even te veel. Oké. En ik wist, als ik terugkom, moet ik terugkomen op een manier dat een beetje van me afstaat. Dat ik het op een gezondere manier kan benaderen. Nou, op welke manier je bent teruggekomen, daar gaan we deze uitzending achterkomen. Yes. En we gaan uiteraard luisteren naar muziek van Eline. Maar ook hele goede country muziek. Onder andere deze nieuwste plaat van Ella Langley en Morgan Wallen. 2 van de grootste country hits op dit moment. Grote country artiesten. En deze plaat heet I Can't Love You Anymore in Lucas Nair. I found your lighter in my nightstand. That's why I'm thinking of you, I guess. What part of over don't I understand? 'Cause damn, I miss the taste of your cigarette. Yeah, your memory pulls me right back in. It's like I forget I can't love you anymore. Can't keep chasing you round the back of my mind. I can't need you anymore. Can't keep sharing this bed with your ghost every night. I hate that your kiss left a burn on my lips. Oh baby, how do I tell my heart it ain't yours when I said it before? I can't love you anymore. Just when I think you let you go, there's a picture of us covered in dust on a dash. So you lit it up just to see the smoke. Roll me plus you with a date on the back. Look at that all. Your memory pulls me right back in. It's like I forget I can't love you anymore. Can't keep chasing you round the back of my mind. I can't need you anymore.
keep sharing this bed with your ghost every night. I hate that your kiss left a burn on my lips. Oh baby, how do I tell my heart it ain't yours when I said it before? No, I can't love you anymore, anymore. No, I can't love you. No, I can't love you anymore. Anymore. No, I can't love you. No, I can't love you anymore. No, I can't love you anymore. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. Bible by the bed, double barrel by the door. Chickens on the rooftop, hickory on the floor. Down a little dirt road out here, somewhere where the sunshine shines, where you can let your hair down. I can ride some squares round our own little fresh patch of beans. Or I can run my bird dogs, cut the grass with my shirt off, swimming in both pair of jeans. Baby, I wanna live in a country house, in a country house with you. I want a stove full of wood and coal on a hill with a heavenly view, where the days are longer and our love gets stronger and the grass is a little bit blue. Cutting wood for the whittle of it out in the middle of the country, in a country house with you. Raise a little Cain, raise a bunch of kids. Do it like my daddy did, like his daddy did. Oh, drying all our clothes in the fresh air. We'll go down by the creek, just sit there. You can let your hair down, I can ride some squares round our own little fresh patch of beans. Or I can run my bird dogs, cut the grass with my shirt off, swimming in both pair of jeans. Baby, I wanna live in a country house, in a country house with you. I want a stove full of wood and coal on a hill with a heavenly view, where the days are longer and our love gets stronger and the grass is a little bit blue. Cutting wood for the whittle of it out in the middle of the country, in a country house with you. Put a welcome on the mat and a screen on the door, little blue light buzzing, hanging on the front porch, waking up with you, praying every night that I'll be here tomorrow till the day I die. I wanna live in a country house, in a country house with you. I want a stove full of wood and coal on a hill with a heavenly view, where the days are longer and our love gets stronger and the grass is a little bit blue. Cutting wood for the whittle of it out in the middle of the country, in a country house with you. Sam Hunt, tevens ook een van de favoriete artiesten van Thomas. Dat weet ik natuurlijk als hij langskomt. In Lucas On Air op RTV Maastricht. Eline, je hebt veel petten op. Dat mag duidelijk zijn. Doet heel veel dingen, maar bent nu dus ook een Limburgse muzikant. Een van de vele dingen die erbij is gekomen. Maar wanneer is dat nou eigenlijk begonnen voor je met muziek maken? Heeft dat er wel altijd al in gezeten? Ondanks dat je al veel andere dingen deed? Muziek maken heb ik altijd gedaan. Ik heb foto's van dat ik 1,5 was misschien. En dat ik op schoot zat bij de pianist van het koor van mijn moeder. Hij was blind. Nog steeds, hij is blind. En dit is echt een van de beste pianisten die ik ken. Dus toen leerde ik al, je hoeft geen noten te kunnen lezen om muziek te kunnen maken. En dat is nooit gestopt eigenlijk. Ja, dus het is wel van kleins af aan al ingezeten. Ja. Maar wanneer is dan het moment gekomen dat je dacht van oké, ik ga deze wat nummers die ik geschreven heb, of zelf ook nummers maken en dat ook uitbrengen? Dat deed ik denk ik toen ik stopte met mijn kinderkoorperiode, dus vanaf de middelbare school. Heb ik in verschillende bandjes gezeten, verschillende muziek
dingen geschreven met singer-songwriter trio's tot hard rock bands. En 3 jaar geleden ben ik weer begonnen met mijn eigen muziek, echt vanuit mezelf. Tot die tijd kon ik wel een beetje gitaar spelen, maar eigenlijk niet genoeg. Dus toen ben ik dat ook weer verder gaan leren om mezelf echt te begeleiden op gitaar. Ja. En ben ik Nederlandstalige liedjes gaan schrijven. Daarvoor schreef ik Engels. Ja, inderdaad. Ja. Nou ja, goed. De nummers die tot dusver zijn uitgekomen zijn Littekens en Ronson. Die zijn dan vorig jaar uitgekomen. Dus Ja, Littekens heb ik dit jaar uitgebracht. Inderdaad. Ja. Maar Ronson 2025. Ja. Voor wanneer was dat dan in de stad dan? Dat je zegt van, oké, ik ga ze nu ook echt de wereld inbrengen, zeg maar. Of althans online de wereld inbrengen. Je zult ze ongetwijfeld al eerder gespeeld hebben natuurlijk. Maar... Ja, ik wilde graag dat mensen het konden luisteren via Spotify. Want ik had wel wat dingen online staan op Instagram. Maar dat is toch wat moeilijker te vinden. Dat is toch anders als het dan op Spotify staat en mensen kunnen dan luisteren. Ja, dat klopt. is toch chiller, ja. Dat je gewoon even een linkje kunt doorsturen van hier kun je het vinden. En niet dat je terug hoeft te zoeken in die feed van Instagram. Een stuk echter of zo ook. Ja. En ik ging een dichtbundel uitbrengen. En toen dacht ik, maar mijn muziek moet ook gewoon online nu. Nice. En toen ben ik het gaan opnemen vanaf mijn bank. En toen heb ik het op Spotify geknald. Nice. Dus zo stapje voor stapje kom je toch weer dichter bij dat moment. Dat is alleen maar goed natuurlijk. En hetgene wat jij nu online zet, Thomas, een tijdje dus niet gedaan hebt, is wel heel wat anders natuurlijk klopt, ook. Ja. Hè? We gaan luisteren nu naar de plaat 25 Was Us. Wil je hem kort inleiden voordat we hem gaan luisteren? Ja, het gaat denk ik praktisch over het leukste jaar in mijn leven. Met de leukste persoon in mijn leven. En het ging eerst over dat zij er niet meer is. Maar we zijn weer samen nu. Kijk. En dus 25 Was Us van Thomas. Evening on a Tuesday, I never thought that I would fall so deep. Late nights under my sheets, your hands on my heartbeat. You turned all my sad songs into something sweet. 2025 was love, was us, was trust, was a rush. You were more than just a crush. You were more than just a crush. I used to sing about love, but singles I've got enough. So I made an album about us. Yeah, I made an album about us. 2025 was love, was us, was trust, was a rush. You were more than just a crush. You were more than just a crush. I used to sing about love, but singles I've got enough. So I made an album about us. Every track is us. You dancing in my white tee, gold sky on the balcony. Even if we went off key, you said, boy, keep singing. Now every little memory hooked up to my heartbeat. We turn up the history, put it on repeat. 2025 was love, was us, was trust, was a rush. You were more than just a crush. You were more than just a crush. I used to sing about love, but singles I've got enough. So I made an album about us. Yeah, I made an album about us. 2025 was love, was us, was trust, was a rush. You were more than just a crush. You were more than just a crush. I used to sing about love, but singles I've got enough. So I made an album about us. Every track is us. Yeah, it was time. It was time to record an album and just celebrate love. Because I've made so many songs. 25 Was Us van Thomas hier. En nou, het verhaal wat hij nu in deze plaat eigenlijk inzet, dat laten we een beetje verder doorvertellen. Ja. Maar wat ik voornamelijk apart vind, Thomas, is het is een hele andere stijl van je gewend zijn. Ja. Eerder was het dus wat pop. Nu is het afro-pop, beschrijf je het zelf. Ja. Waarom ben je die kant op gegaan? Nou, ik hoorde eind 2022 Peter Fox. Die heeft een liedje, dat heet Zukunft Pink. En daar zat een afro-log-drum, heet dat. Dit is zo'n lage toon, die doet koeng koeng. En toen ik dat voor het eerst hoorde, was ik helemaal verkocht. Dat deed iets met mij waar ik echt van dacht, hoe bestaat dit? Het heeft een paar jaar geduurd. Ik heb natuurlijk heel veel verschillende soorten genres gemaakt. Zeker. En op een gegeven moment wist ik, ik wil 1 laan en die laan wil ik heel goed doen. En toen ik dus terugkwam in de muziek had ik zoiets van, dan wordt die laan. Want die nummers bleef ik maar maken. En toen dacht ik, daar ga ik er gewoon helemaal voor. En daarom heb ik het ook Blue-Eyed Afropop genoemd. Omdat er wat meer, vind ik ook geen Afropop alleen noemen, want ik ben een witte man. Maar ik hou wel heel erg van genre. Dus ik dacht, ik zet daar Blue-Eyed voor. Dan, zoals ze bij soul ook doen, soulmuziek, Blue-Eyed Soul. Dacht ik, dan carve ik zo mijn eigen genre uit.
in deze songs. Ja, alle andere nummers die je hebt uitgebracht uit deze afgelopen periode zitten in hetzelfde straatje. Ja, sinds 20 maart, elke vrijdag. Ja. Komen er nog wat, we gaan er nog wat meer draaien natuurlijk. Ja, er komen er nog 30 uit ook. Komen er nog 30 uit. Tot 25 september breng ik elke week een song uit in deze stijl. Maar alles wat je nu onder Thomas Schelers uit gaat brengen is dit? Alleen maar dit. Ja? Ja. Oké, nou dat vind ik wel dapper. Dappere keuze. Thanks. Maar als jij daar je echt goed bij voelt en ja, maakt dat van is het. de muziek voor mezelf, dan is dat het belangrijkste. Exact, toch? ja. Alleen maar goed, dus tot daar de keuze naartoe gaat. Maar ik vraag me dan wel af waar die keuze precies vandaan komt. Waarom Blue-Eyed, waarom Afropop, waarom dat genre? Ik vind dat een van de beste genres die bestaan, zeg maar. De combinatie van de ritmes, dat... En dan die drum, die doet koen, koen. Dat is dan wat grover. En erbovenop zitten dan weer wat zweverige melodieën en gitaartjes en adlibs. Dus het combineert voor mij hele aardse elementen met hele dromerige elementen. Oké. En dat heb ik ook wel in mijn leven. Ik kan heel dromerig zijn over de wereld, maar tegelijkertijd heel erg zakelijk zijn. Oké. En ik vind dat soort dingen daar heel mooi samenkomen, ja. Nou ja, als dat zeker een goede, goed bij je past, dan vind ik dat een goede keuze wat dat betreft. Ja, thanks. Is er één genre voor jou, Eline, waar jij echt aanleg bij hebt? Buiten natuurlijk het genre, het singer-songwriters genre wat je zelf maakt. Maar dat kan ook wel redelijk breed zijn natuurlijk. Ja, hard rock. Hard rock. Nice. Ja, je Ik wil die twee zo graag samenbrengen. Ja, maar dat is cool. ik ben niet zo van de digitale snufjes, drum digitaal aanbrengen. Zo kan ik niet. Maar ik ben nog op zoek naar een goede hardrock band. Ja, zou je eigenlijk niet zeggen als je zo luistert naar je muziek, je singer-songwriter muziek Niet natuurlijk. naar deze muziek, nee. Maar je bent dus ook veelzijdig wat dat betreft. Ja, absoluut. En dat komt dus misschien ook een beetje wat je net aangaf van het verleden ook muziek. Ik vind gewoon alle muziek leuk, alles wat geluid maakt. En die diepe drums, wat jij zegt, en die lekkere ritmes. Ja. Heerlijk. Oh, daar ga ik zo goed op. Ja, ik heb dat met de hard rock. Ik hou voor 2 maanden naar Guns N' Roses in Antwerpen. Ja. Ik hou heel erg van countrymuziek. Ja. Dus dat past natuurlijk ook in Lucas en Air. Ja. Onder andere jouw favoriete band ook, country band. Anything Goes van Florida Georgia Line. Big stars breaking out through the indigo. Shitty wind coming in stereo. Tail lights disappearing about a mile or so down the county road. Phone blowing up where you is. Baby saying, baby, let's do this. Rocket in a bottle with a fuse lit. About to lift it off, I'm about to twist it off. Lime on the river, that Dixie silver smoking up a faded out for
Anything goes on a Friday night, zoals Florida Georgia Line zegt. Nou, dat klopt wel inderdaad. Het is natuurlijk vrijdag hier op 15 mei in Lucas on Air. En heb je vragen aan Eline en Thomas hier aan tafel, stuur ze vooral door. Natuurlijk van harte welkom via 06 1304 8885 of via Facebook, YouTube en Instagram waar we ook live zijn. Waarom moest je lachen, Thomas? Ja, maar ik kan me voorstellen dat er mensen zijn die dan denken, ik ga die jongen eens even een vraag sturen waar die geen antwoord op heeft. Ja, goed aan de tanden voelen. Ja, dat wil ik juist. Misschien moet je het nummer nog een keer zeggen. 06 1304 8885. Dan kun je whatsappen naar de studio. Kom meteen hier binnen. Mag alles zijn. En stel inderdaad, zoals Thomas zegt, zo moeilijk mogelijke vragen. Wel alleen aan Thomas, ja. Alleen aan Thomas. Nee, ook aan Eline. Alle twee natuurlijk van harte welkom. Dan ben ik niet de enige die vragen stelt, maar dat kunnen mensen thuis natuurlijk ook doen. Ik ga nu wel vragen stellen over littekens. Dat is namelijk de meest recente plaat die Eline heeft uitgebracht. Ze heeft nog veel meer nummers ook nog op de plank liggen waar we ook nog wat van gaan horen. Mm-hmm. Maar dit nummer is onlangs uitgekomen, 22 februari 2026. En ja, ik wilde eigenlijk vragen, laten we daar maar meteen mee beginnen, Eline. Waar gaat de plaat Littekens over? Littekens gaat over de meest pure vorm van liefde, denk ik. Tenminste, wat ik zelf heb meegemaakt. Als ik een liedje schrijf, meestal kijk ik om me heen en dan kijk ik, wat zie ik? En wij waren op vakantie met een groep vrienden en ik zag een rood bosje de bosjes induiken. En toen dacht ik, die schuilt voor de regen, beschut tegen de wind, staat hij daar. En dat zijn ook de eerste zinnen uit het liedje, want dat is uiteindelijk waar ik het liedje uitgeschreven heb. En ik had een tijdje gedate met een jongen die... Wij zagen elkaar alleen, zeg maar, als wij aan het schuilen waren voor de storm. Voor andere relaties dan? Of voor andere dingen in het leven? Nee, voor de storm van onszelf. En dan kwamen we elkaar tegen, maar dan dreven we ook weer uit elkaar. Een trauma bond-achtig principe. Ja, zo zou je het wel kunnen stellen. Maar we durfden elkaar wel heel goed open te stellen naar elkaar toe. Okay. Dus dat is waar littekens vandaan is gekomen. Ja. Het is dus ook een beetje de hele situatie van je afschrijven of hoe het verwerken. Ja. Ik denk dat dat ook al redelijk bekend voor jou klinkt, toch, Thomas? Ja, daar hadden we het net over, hè? Ja, alleen mijn nieuwe muziek is allemaal... oh my god, ik ben in love. Maar inderdaad, afgelopen 8 jaar is inderdaad heel veel... heel veel pijn, heel veel verwerking in songs. Ja. Het geeft veel fuel voor muziek, om zo te zeggen. Je mag hem zelf aankondigen wat mij betreft, Eline. Dan gaan we naar luisteren. Nou, jullie krijgen nu te horen Littekens van Eline van Dijk. Schuilend voor de regen, beschut tegen de wind. Ik kom mezelf tegen en hoop dat ik ook jou daar vind. Rust in onze hoofden, we kunnen alles kwijt. Dat is hoe er ruimte komt. Laat mij in jouw ruimte zijn. We praten en we lachen, ook huilen hoort daarbij. Ik zie jouw schaduwkanten en jij ook die van mij. Het geheel dus zonder delen. Je bent goed zoals je bent. Het wordt lichter als je naar me kijkt. Laat me heel dicht bij je zijn. Laat me voelen hoe het is. Ik laat jouw vingers glijden over mijn littekens en mis maar niks. Ik laat ze je voelen, soms doet het zeer, maar ze zijn onderdeel van mij. Gedachten heel dichtbij, als ik mijn ogen open doe. 3 stappen achteruit, ik weet het zelf ook niet zo goed. De rust voelt soms raar aan, ik ben niet gewend aan die balans. Is
Is dit hoe het hoort dan? Dat ik mezelf zijn kan. Laat me voelen hoe het is. Ik laat jouw vingers glijden over mijn littekens en mis maar niks. Ik laat ze je voelen, soms doet het zeer. Laat me voelen hoe het is. Laat mijn vingers glijden over jouw littekens, verberg maar niks. Laat ze me voelen. Vertel me meer. Eline met littekens. En van het prachtige opname van die plaat gaan we nu luisteren naar een live optreden van Eline. Voordat je me gaat spelen, Eline, je gaat een nummer spelen wat nog niet uit is, wat nog nieuw is. Klopt. Welk nummer ga je spelen? Ik ga Bronzen Klink spelen. En Bronzen Klink is een nummer over, ja, een beetje het verlengde ervan wel. Over een plek waar ik vroeger als kind graag kwam. Maar die plek die is er niet meer. Dus ja, een beetje over herinneringen en het fijne gevoel van thuiskomen. Dan gaan we er naar luisteren. Het podium is voor jou. Dankjewel. Ga maar kijken in de schuur. Ga maar naar buiten. De bronzen klink, de groene deur. Ik kan het verse hout nog ruiken. Ga maar kijken waar hij is. Hij is wel ergens achter. De bronzen klink, de groene deur. Kan niet meer kijken in de schuur. Dus ga ik maar naar buiten. Geen bronzen klink meer. Een grijze deur. Eerste optreden, komt nog meer aan van Eline. Heb je vragen aan ze hier aan tafel? Stuur ze door via WhatsApp. Je luistert naar Lucas on Air. You've heard all them pickup lines, so you won't hear not one of mine. That ain't even what I'm trying to do. I just think it's such a shame you're by yourself, girl. Who's to blame you?
stool open, okay? Is it whiskey, white wine, or red? You probably think that chivalry's dead, but I can let you tell me what happened. Yeah, I can let you cry on my shoulder if you want. I can let you whiskey me into dancing, even though I don't. Yeah, I can let you order another on one condition. It's my tab, you're putting it on. I can let you lead me on. I can tell that he did you wrong. Girl, shoot me down if you want, but I can't let you drag along. I'm sure you got your reservations about new guys and conversations in some smoky bar in the bay. Yeah, I ain't trying to take advantage, take you home, that ain't the plan. My mama raised me better than that. As bad as I wished, and I would end in a kiss. Yeah, I'll just do what he never did. I can let you tell me what happened. Yeah, I can let you cry on my shoulder if you want. I can let you whiskey me into dancing, even though I don't. Yeah, I can let you order another on one condition. It's my tab, you're putting it on. I can let you lead me on. I can tell that he did you wrong. Girl, shoot me down if you want, but I can't let you drag along. You can let me give you a ride up out of this bar. You can let me give you a shirt, maybe a fresh start. You can roll your eyes and say you know how this sings. I can't make you fall in love again, but I can let you tell me what happened. Yeah, I can let you cry on my shoulder if you want. I can let you whiskey me into dancing, even though I don't. Yeah, I can let you order another on one condition. It's my tab, you're putting it on. I can let you lead me on. I can tell that he did you wrong. Girl, shoot me down if you want, but I can't let you drag along. Drink Alone van Taco Wetmore in Lucas en Air op RTV Maastricht. Ook zijn nieuwste plaat. En we gaan ook door naar nieuwe muziek van Thomas Kissed Her More. Heb ik nu klaarstaan van je, Thomas. Dan geef je net aan, daar zit een verhaal achter. Nou ja, dan maak je natuurlijk nieuwsgierig. Ja. Dat begrijp je Komen de natuurlijk moeilijke wel. vragen. Ja, ik zal hem zo beknopt mogelijk proberen te vertellen, want anders wordt het heel lang. Op de foto van dat ding staat Scheveningen. Ik weet niet of je dat gezien hebt. Ja, de cover art. Ja, exact. Maar ik had dat liedje gewoon klaar liggen als een nummer dat ik gewoon random wilde uitgeven. Maar het gaat over mijn ex, die ondertussen weer mijn vriendin is. Maar het nummer gaat over haar en mij, dat ik haar meer had willen zoenen toen we samen waren. Ik heb dat nummer op een random woensdagavond op Spotify gezet. Terwijl zij, toen we geen contact hadden, besloten had om die dag daarna naar Scheveningen te gaan. Dus zij besloten om te gaan. Ja, we hadden ook geen contact, dus we wisten niet. Ja, wij dachten wel universum, wat ben je aan het doen? Maar dus zij dacht de avond van tevoren, dit is bizar. Thomas zet dat nummer gewoon online en zij ging de dag daarna daar naartoe. Ja, oké. Dus een beetje een koude oorlog gevoerd zo, maar... Nee, juist niet. Nee, juist een liefdevolle oorlog. Ja, nee, zo bedoel ik het ook. Zij had zoiets van, hoe kan dat nou? Ja, allemaal kleine knipoogjes van liefde. Ja. Dat is wel heel schattig. Ja, het is een heel schattig verhaal, ja. En ook wederom in die afropop stijl dus natuurlijk. Het is ook een schurende gitaarsolo in op een gegeven moment. Ja, en nice. Zo steek je er toch elke keer wel een soort verhaal in zo'n jasje. Absoluut, ja. En dan vraag ik me af, je bent dus op een gegeven moment begonnen met dit genre gaan maken. Had je toen al veel van die platen van dit genre op de plank liggen en dat denk van, ik wil het eigenlijk toch meer gaan doen. Gaan we daar dan op verder bouwen? Of is het echt opeens gewoon, ik ga afropop maken? Nee, het was eigenlijk een combinatie van, ik luisterde al heel veel afropop.
toen gestopt met muziek uitbrengen. En toen voelde ik, ja, maar ik wil gewoon shit maken die ik leuk vind. In plaats van dingen die alleen maar per se moeten streamen. En toen was dit verhaal. En dat heeft zich echt heel mooi samengevouwen. Dat is eigenlijk heel organisch gebeurd. Op een gegeven moment liep je als een trein. Dan had ik in één keer 4 nummers in een week. Ja. En zo kun je dus tot september elke week een nieuw nummer Elke vrijdag uitbrengen. tot het einde van de zomerkalenderjaar, 25 september, blijven nummers uitkomen. Je had het net al even over cover arts. Daar moeten we het dan ook zo meteen maar eens even over hebben. Maar voor nu mag je Kissed Her More zelf gaan aankondigen. Ja, hier is Thomas Gedens met Kissed Her More. Bij Lucas on Air. Ja, moet toch al een beetje aanleren. Promo, ja. Golden road, sunset on the coast. Two lovers alone, her perfume a whisper, sweet summer wind, it lingers all on my lips, and I just I wish I kissed her more. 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 Wish I kissed her more. Wish I kissed her more. I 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 wish I kissed her more. Thomas dus in zijn nieuwe stijl, nieuwe jas en ook nieuwe cover arts die hij maakt. Die cover arts, daar gaan we het even over hebben. Ja, voordat we het over die van jou gaan hebben, Thomas, wil ik het eigenlijk over die van Eileen hebben. Want we weten dus dat ze heel veel dingen kan, heel veel dingen doet. Natuurlijk ook veel met kunst doet. En ik denk dat je dat in die cover arts van jezelf terug laat komen tot dusver, Eileen. Die van littekens wel. Die van Ronson was eigenlijk gewoon een foto van mijn prikbord. Ja, ik vind ze alle twee heel creatief. Dus ik wil er alle twee wel het verhaal achter horen. Maar natuurlijk, ja, je hebt ook een achtergrond in kunst. En pas je dat dan toe ook daarbij? Ja, ik heb een schilderij gemaakt van allerlei spullen die je gebruikt om scheuren te restaureren, onder andere. En daar heb ik de cover art van littekens van gemaakt. Omdat ik daar een gedicht omheen had gezet op de rand. Zeg maar, waar je tegenaan kijkt van de zijkant van het schilderij. Daar liep dat gedicht zo overheen. En dat gedicht komt heel erg overeen met de tekst uit het nummer. Dus ik dacht, dit schilderij moet ergens de cover art worden van dit
van dit nummer. Oké. En dat heb ik gedaan. Ja, dat is wel leuk om zo'n beetje beide passies te combineren op die manier, toch? Ja, zeker. En Ja. dat idee, hoe is dat ontstaan? Was dat al redelijk snel dat je dacht van zo ga ik het doen? Of hoe is dat gekomen? Ja, dit was voor mij gewoon de meest logische oplossing. Ik dacht, ik kan niet zo goed... Ik ben niet zo goed met digitaal kunst maken. Ik kan eigenlijk analoog heel veel. Maar digitaal lukt dat niet. Dus ik dacht, als ik hier nu dan gewoon een foto van maak... dan kan ik dat gebruiken, ja. En misschien met de toekomstige cover art, heb je daar al ideeën voor? Voor bijvoorbeeld de plaat die we net gehoord hebben? Nee. Nog niet? Nee. Dus als mensen ideeën hebben, dan laat het horen. Dat is vooral doorsturen. Ja. Maar als kunstenaar zal dat niet ver weg zijn. Nee, dat komt op een gegeven moment valt dat zo. Dan valt het me in en dan weet ik precies hoe ik het moet gaan doen. Ja. De platen die jij hebt uitgebracht, Thomas, onder andere dus dat je tijdens dat... sinds dat je die nieuwe stijl hebt aangenomen, lijken allemaal een beetje op elkaar. Althans, ze zitten in dezelfde canvas, om het zo te zeggen. Klopt, ja. Maar die vandaag is uitgekomen, is wel grappig. Want daar zit je achter het stuur, maar voor mij ziet dat er niet bekend uit, kan ik met trots zeggen. Maar voor jou lijkt het een flitsbond-foto. Ja, dat was ook eigenlijk dat is de duurste cover art ooit. Ja, die hebben me voorgeflitst. Ja, dus dat dacht je van, laat ik er wat mee doen. Ja, dat is eigenlijk wel leuk. Ja, want het nummer gaat over hompenpompen, of over seks. En toen dacht ik... Het nummer heet Wild, dat had ik er nog niet aan gekoppeld, om eerlijk te zijn. Nee, wild en dan seks. Ja, nu dat je het zegt. Precies. Maar toen dacht ik, maar het is ook heel wild dat ik dan natuurlijk daar gewoon geflitst. Het ziet er heel boevenachtig uit, dus dacht ik... Ja, met een zonnebril op en... ik zie het eigenlijk alsof ik een smokkelen net niet ben. zo'n balkje. Ja, exact. Ja, misschien had ik die erop moeten photoshoppen. Ja. Maar dat was al... ik vond dat heel goed passen. En zo inderdaad doe ik elke cover art, geef ik wel iets mee wat ook klopt bij het nummer. Behalve deze dan, want dit is gewoon een beetje een... Maar je laat het dus wel bewust op elkaar aansluiten sinds dat afropop is. Dat was een beetje de bottom line. Ja, ik wil één linie trekken. Ja, vind ik belangrijk. Ja. Verstandig inderdaad. Zometeen nog meer van die nummers. Maar eerst Corey Kent en Empty Words. I've been talking to the walls about how to get her back, and they told me I should call, but she hit right on that. She don't wanna hear from me what she's heard 1,000 times. If you've been here long enough, even the truth sounds like a lie. She's over empty words, half-heart apologies, my broken promises, my don't give up on me's no goodbye when she left. I got what I deserve, I'm in this empty bed, 'cause she's over empty words. Hey there, Mr. Webster, could you make a couple more? 'Cause I could really use a sorry that I ain't used on her before. I guess them sweet nothings don't mean nothing now. Been crying wolf so much that she don't wanna hear me out. She's over empty words, half-heart apologies, my broken promises, my don't give up on me's no goodbye when she left. I got what I deserve, I'm in this empty bed, 'cause she's over empty words. She's over empty words, half-heart apologies, my broken promises, all my don't give up on me's no goodbye when she left. I got what I deserve, I'm in this empty bed, 'cause she's over empty words. Empty Words, Corey Kent. Hier in Lucas en Air op RTV Maastricht. Heb je vragen aan Thomas, Eline hier aan tafel? Stuur ze door via Facebook, YouTube en Instagram. Of via WhatsApp 06 1304 8885. Geen zorgen, we hebben er al een paar binnengekregen. Maar ik spaar ze even op voor het moment dat het past. Maar ze zijn heel nerveus met een van de reden erom. Zo'n moeilijke vragen is ook wel niet. Ik denk dat je wel komt. Maar alle vragen
zijn in elk geval van harte welkom. Leuke vragen in elk geval wel binnengekomen, dat is zeker. Voordat we dat gaan bespreken, gaan we de tweede plaat van Eline luisteren. Of dat was de eerste die uitkwam. En die heet Rondzon. Ja. En dat zijn tot dusver de platen die je online beschikbaar hebt, Eline. Maar daar gaat natuurlijk in de toekomst wel verandering in komen. Dat pakken we nog wel even op. Maar voordat we die plaat zelf bespreken, vraag ik me even af waarom dat je in het Nederlands schrijft. Dat gaf je dus al aan dat je eerder in het Engels schreef en dan nu in het Nederlands. Vanwaar die keuze? Ja, ik denk dat het schrijven in het Engels, dat is bij mij zo begonnen omdat dat wat verder van je afstaat op een of andere manier. Er is een moment gekomen waarop ik meer ben gaan schrijven en echt vanuit mijn eigen gevoel. En dat kwam in het Nederlands op papier. En toen dacht ik, dan moeten de nummers ook maar in het Nederlands. Maar dat was heel eng om dat online te zetten. Want op een of andere manier heb ik het gevoel dat mensen dan beter begrijpen wat je bedoelt dan wanneer je dat in het Engels naar buiten brengt. Ja. Dan kun je natuurlijk iets minder, hoe zeg je dat, hiden achter de... Ja, zo van, oh nee, dat had ik niet begrepen. Nee, dat bedoel ik niet. Nederlands beheers ik goed. Precies, kom je niet meer weg. Wat lastiger om in het Nederlands hier dan uit te drukken of juist niet? Ik vind het makkelijker om in het Nederlands uit te drukken. En ik vind het zo'n mooie taal. Je kunt er gewoon heel veel mee. Je kunt er echt mee knutselen. Omdat, als je een taal goed beheerst, dan kun je allemaal woordspelingen maken en met synoniemen spelen. Ja, dat kan ik in het Engels gewoon wat minder. Goed. Alleen maar goed natuurlijk. En absoluut helemaal niks vermist met Nederlandse muziek. Dat is gewoon heel erg mooi en heel erg leuk als je het goed doet. En dat doet Eline. Zo hebben we dat ook gehoord in de Rondzon. Dan in het specifiek, waar gaat die plaat over? Ja, Rondzon. Nou, dat is eigenlijk de eerste plaat die ik tokkelend heb gemaakt. Daarvoor had ik niet het geduld om te tokkelen. Dus dit is de eerste plaat waarbij ik me dat heb aangeleerd. En het moment waarop ik de tekst van deze plaat schreef was... Ik zag de zon en ik voelde de zon niet. En de warmte drong niet door. Daar begint het ook mee. Toen ben ik verder gaan schrijven. En toen dacht ik, maar hoe moet ik dit nummer nou gaan noemen? En omdat het over de zon gaat... dacht ik in één keer... Oh, ik weet het. Want mijn vader heette Ronnie. En op spelletjes, op woordfeut en zo, gebruikte hij de nickname Rondzon. Okay. En toen dacht ik, dit is het. Dit moet het zijn. Rondzon. Wat mooi. Dus zo werd Rondzon de wereld ingeslingerd. Je mag hem weer zelf aankondigen wat mij betreft. Oké, jullie gaan nu luisteren naar de single van Eileen van Dijk, Rondzon, bij Lucas On Air. Ik zou moeten voelen, maar de warmte komt niet verder dan mijn huid. Het dringt niet door. Ik vind het stom. De frustratie kropt zich op, ik wil het toch. Dus ik probeer, ik kom niet verder, ik blokkeer. Alles staat stil, maar ik wil door. Wat als ik even niet zou moeten? Wat zou er dan gebeuren? Kan ik dat wel aan als dan alles stil zou staan? Verroer me niet. Waar ben je toch? Ik heb je nodig in mijn leven, alles zit me even tegen. Ik probeer maar het lukt me niet, help me hieruit. Wat als ik even niet zou voelen? Wat zou er dan gebeuren met de kleuren om ons heen als dan alles weg zou zijn? Is dat het waard? Want als ik alles weer zou voelen, de warmte van de zon, de frustratie, alles komt dan weer.
Lucas on Air. She showed up here with her smile and I showed you the door. And I was sure for a while that I'd see you no more. But our kind of history and this bottle of whiskey, they just seem to go hand in hand. I wished I liked you, but ain't it just like you to show up when good love goes bad? Hello, lonesome, well, how have you been? I knew that it was you, for you came waltzing in. Well, you're just in time, she just said goodbye and left me in here all alone. Hello, lonesome, welcome home. Well, since we're together, I'm thinking some Haggard sounds right. We'll wallow in memories and misery just like old times. I don't want your company, I want her to love me and come back and dry all these tears. But see, here's the problem, that isn't an option. If it were, you wouldn't be here. Hello, lonesome, well, how have you been? I knew that it was you, for you came waltzing in. Well, you're just in time, she just said goodbye and left me in here all alone. Hello, lonesome, welcome home. Well, you're just in time, she just said goodbye and left me in here all alone. Hello, lonesome, make yourself at home. Cody Johnson, Hello Lonesome, zijn nieuwste plaat. Als afsluiter van het eerste uur in Lucas on Air. Maar geen zorgen, we hebben nog een uurtje te gaan. Nou, zullen we wel eens een moeilijke vraag erbij pakken? Ja. Het is behoorlijk gezellig in de studio, dat mag duidelijk zijn. Jullie hebben een minuut om hem te beantwoorden. Oké. Vraagje voor beiden. Als je nog maar 3 artiesten mocht luisteren voor de rest van je leven, wie zouden dat zijn en waarom? Ik weet dat bij jou, Thomas, waarschijnlijk jezelf een van de 3 is. Klopt helemaal. Ja, klopt. Maar welke andere 2? John Mayer en Jason Mraz. Oké, ja, die had ik wel verwacht. De eerste sowieso. Ja, ik ook John Mayer, Half Moon Run. En Thomas Gellens. ja, Thomas Gellens, ja. Die brengt zoveel muziek uit, daar kun je heel lang mee doen. Ja, absoluut. Elk jaar. Prima. Ja, we hebben wel veel nummers. Ja, zeker. Maar nog de derde, weet je die? Weet ik zo snel even niet. Nee, Kingfisher misschien? En dat zijn ook inspiratiebronnen misschien voor je eigen muziek? Of is dat dan Nee. weer Nee. Nee, die heb ik niet genoemd. niet genoemd? Hoeft ook goed. niet. Dat scheelt wel, want we hebben nog een tweede uur. Ja, We hebben nog een tweede uur te gaan in Lucas on Air. En daar kunnen mensen nog meer moeilijke vragen instellen. vraag Deze wel. kwam overigens van Jasmijn. Ja. Uiteraard, zij ook eens een keer te gast geweest in Lucas on Air. Ja. Maar hartelijk dank voor het kijken en het luisteren, Jasmijn. Blijf nog een uurtje plakken, want we gaan er nog een uurtje tegenaan tot 9 uur hier bij Lucas on Air. En heb je net zoals Jasmijn een vraag, stuur die vooral op 06 13 04 8885. Wij gaan eerst even naar de nieuws en dan tot zo. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Tata Steel dreigt zijn vergunningen voor 2 koksgasfabrieken kwijt te raken vanwege aanhoudende milieuovertredingen. De omgevingsdienst Noordzeekanaalgebied vindt dat de fabrieken structureel te veel schadelijke stoffen uitstoten. De toezichthouder wil daarom de vergunningen intrekken. Een onmiddellijke sluiting komt er niet omdat de activiteiten veilig moeten worden afgebouwd. Tata Steel zegt dat de onzekerheid gevolgen kan hebben voor het bedrijf. Het concern wilde zelf de 2 fabrieken op termijn ook sluiten.
Op het Caribische eiland Saba wordt met 2 helikopters gezocht naar een vermiste Nederlandse wandelaar. De man van in de 50 is woensdag voor het laatst gezien in de omgeving van Wells Bay. Hij zou een ervaren wandelaar zijn. Hulpdiensten zoeken sinds woensdag met onder meer drones, warmtecamera's en reddingsteams. Vandaag zijn er wandelpaden, mogelijke routes en uitkijkpunten opnieuw gecontroleerd. Saba is een populair wandeleiland over zee en ook de kleinste gemeente van Nederland. De Israëlische premier Netanyahu zegt dat zijn leger momenteel 60% van de Gazastrook controleert en geeft toe dat zijn land zich niet aan de afspraken van het staakt het vuren houdt. Het is de eerste keer dat hij zo expliciet spreekt over de omvang van de Israëlische controle in Gaza. Volgens de afspraken zou Israël zich juist gedeeltelijk terugtrekken uit het gebied. Mensenrechtenorganisaties stellen al langer dat Israël de controlezones in Gaza uitbreidt. De oorlog tussen Israël en Hamas duurt nog altijd voort. En in de Rotterdamse haven worden 23 tijdelijke opvangunits klaargemaakt voor buitenlandse opvarenden van het cruiseschip Hondius. Dat arriveert naar verwachting maandagochtend in Rotterdam na een uitbraak van het Hanta-virus aan boord. De GGD Rotterdam-Rijnmond test bij aankomst de bemanning en het medisch personeel. Een aantal opvarenden, vooral Filipijnse bemanningsleden, kan mogelijk 6 weken in quarantaine worden geplaatst. Er zijn voorlopig geen nieuwe besmettingen aan boord gemeld. Het weer, vanavond en vannacht is het bewolkt met kans op een bui, in de nacht vooral in het noorden. Het kwik daalt dan naar een graad of 4 bij een zwakke tot matige westenwind. Morgen krijgen we een mix van zon, wolken en buien bij een graad of 13. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad, altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas On Air. When I'm walking down the road, when I'm staring at the sky, when I'm getting too low, when I'm getting too high. If my day is going good and my day is going bad, if I'm mad at the world or I'm mad at my dad, when I'm all pissed off, when my panties in a wad and I can't find the words, just oh my God, hate to say it out loud, wish it wasn't true, but damn it, I gotta quit thinking about you. Everywhere I go, everything I see, even in my dreams, it's a home me. Tell me what I gotta say, tell me what I gotta do, 'cause damn it, I gotta quit thinking about you. If I'm headed to the beach, if I'm headed to the lake, if I'm on a buffalo in roller skates, if I'm riding down the road in a red Corvette, if I smell a cigar or a cigarette, every random pair of Wrangler jeans, every blonde hair, blue-eyed 10 I see, got me coming undone, got a few screws loose, damn it, I gotta quit thinking about you. Everywhere I go, everything I see, even in my dreams, it's a home me. Tell me what I gotta say, tell me what I gotta do, 'cause damn it, I gotta quit thinking about you. Quit thinking about your eyes, quit thinking about your arms, quit thinking about the night on your grandpa's farm and all the sweet nothings whispered in my ear. Oh, how I wish your memory would disappear. Scram! Get out of here now! 'Cause everywhere I go, everything I see, even in my dreams, it's a home me. Tell me what I gotta say, tell me what I gotta do, 'cause damn it, I gotta quit thinking about you. Ella Langley heeft een nieuw album uitgebracht en daar staan flink wat platen op, onder andere deze I Gotta Quit. Nou, wij gaan nog niet helemaal stoppen. We gaan er nog een uurtje tegenaan, zelfs nog bij Lucas On Air. Welkom terug in het tweede uur. En vandaag hebben we Eline van Dijk en Thomas Gelens te gast. En normaal gesproken vraag ik, vinden jullie een beetje leuk tot nu toe? Maar ik heb het idee van wel. Ja. Het is een goede klik aan tafel. Jullie zijn elkaar nog nooit eerder tegengekomen in de Limburgse muziekwereld? Nee. Nou, ik kom dan ook tegen mijn studio nooit meer uit. Dus, Wij volgden elkaar ook helemaal niet op Instagram. Hebben we net gedaan. Ja, dat is wel apart inderdaad. En dat is wel een onderwerp wat ik wilde aanstippen. Nu je toch zegt, Thomas, is je komt de studio niet meer uit. Eerder toen je dit soort muziek maakte, we hebben in het eerste uur gehoord dat je gestopt bent met muziek maken. Vervolgens besloten hebt om blue-eyed afropop te gaan maken. Een genre wat je zelf heel fijn vindt. Maar kun je daar nog wel mee optreden? Ja, absoluut. Alleen ik ga niet meer in Limburg optreden. Zoals wat je net zei, Jasmijn is mijn vriendin. Zij woont in Eindhoven, zit daar ook op de muziekschool. Dus ik ga meer die kanten op. Omdat hier is het voor mij een beetje, ik voel het hier niet meer. Niet door de mensen, niet door de scene, maar gewoon voor mij is het een beetje op die manier.
en ik ga liever die kanten op. Dat wil ik ook al voordat ik Jasmijn kende. Dus het valt eigenlijk heel mooi samen om dat nu ook daar te durven ontdekken. En heel veel van die nummers werken ook heel mooi akoestisch. Zeker bijvoorbeeld met Jasmijn als tweede stem. En dan want die nummers gaan over haar en dan zingt ze dat mee. Ja. Dat doet John Mayer ook, hè, met de dames. Ja, precies, ja. Nou, dat is ook wel een ik ben praktisch John Mayer. Dus, ook wel een goed bruggetje wat dat betreft. Maar het duurt eigenlijk niet meer lang dat jij dan geen Limburgs artiest meer bent. Dus Aline is hier naartoe gekomen, is Limburgs artiest geworden. Ja. Maar jij gaat dan eigenlijk Limburg uit. Ja, we wisselen de plek. Ja, oké. Nou, dat is duidelijk. Sta jij veel op het podium in Limburg, Aline? 14 juni speel ik met Dag van Amateurkunst in Maastricht. En ik speel niet heel veel vast op podia op dit moment eigenlijk. Maar dat is de eerstvolgende dag weer dat ik heb je wel de ambitie om dat meer te doen? Ja, nou... ik vind het heel erg leuk om dat te doen. Maar ik vind het ook wel ingewikkeld. Zou je ook buiten de provincie dan willen optreden? Want bijvoorbeeld Jasmijn die organiseert dingen in Eindhoven ben ik ook af en toe wel. Nice, ja, zeker. Dus mogen zij jou of ik jou vragen van, zou je eens willen spelen? Zeker. Nice. Gefaciliteerd door Lucas. Dat is waar Lucas en Air voor is. Dat zou overigens niet de eerste samenwerking zijn die Lucas en Air samenkomt. Nee, dat klopt. Dus maar ik vind het heel erg leuk om overal te spelen. Ik speel ook mijn theatervoorstelling in oktober in het Pesthuis hier in Maastricht. Maar er zijn gewoon niet zo heel veel gelegenheden waar je zo even kunt aankloppen om te vragen van, goh, kan ik hier spelen? Nee, het vergt wel planning uiteraard. Ja, klopt. En daar ben ik niet zo goed in. Maar goed, als jullie dan uiteindelijk misschien eens een keer samen op het podium staan, dan moet je vooral over vanavond natuurlijk vertellen. Absoluut, over deze show. kleuren, En dat is hetzelfde wat Luke Combs deed in de plaat Tell 'Em About Tonight hier in Lucas en Air. Someday these lights are gonna fade. Some other good old boy will be on this stage. The only place you might see my name is on a t-shirt in a closet, taking up space. Yes, someday they won't want to turn me up. Them records on the wall start to rust. What I never thought I'd do turns into what I've done. And I get to reminiscing on my time in the sun. About the boys in the back with the beers up high. And the girls in the front row singing every line. I'm gonna think about them lighters way up in the sky. And how we rode that rocket as far as it could fly. Yeah, with somebody someday way on down the line says, tell me something you're proud of when you think about your life. I'm gonna tell them about my kids, I'm gonna tell them about my wife, and you damn right I'm gonna tell them about tonight. I think about guitars roaring out the speakers, a cowboy boots stomping in the bleachers, and that feeling in the air, lighting that live wire, dreamers dancing in the dark with their hearts on fire. And the boys in the back with the beers up high, and the girls in the front row singing every line. I'm gonna think about them lighters way up in the sky, and how we rode that rocket as far as it could fly. Yeah, when somebody someday way on down the line says, tell me something you're proud of, you think about your life. I'm gonna tell them about my kids, I'm gonna tell them about my wife, and you damn right I'm gonna tell them about tonight. Here's to the boys in the back with the beers up high, and the girls in the front row singing every line. I'm gonna think about them lighters way up in the sky, and how we rode that rocket as far as it could fly. Yeah, when somebody someday way on down the line says, tell me something you're proud of, you think about your life. I'm gonna tell them about my kids, gonna tell them about my wife, and you damn right I'm gonna tell them about tonight. Tell them about tonight. Tell them about tonight.
Lucas on Air. Lucas Le Jeune. It started way back in 3rd grade. I used to sit beside Emmylou Hayes. A pink dress, a matching bow in her ponytail. She kissed me on the school bus, but told me not to tell. Next day I chased her around the playground, across the monkey bars to the merry-go-round. And Emmylou got caught passing me a note. Before the teacher took it, I read what she wrote. Do you love me? Do you wanna be my friend? And if you do, well then don't be afraid to take me by the hand. If you want to, I think this is how love goes. Check yes or no. Now we're grown up and she's my wife. Still like 2 kids with stars in our eyes. Ain't much changed, I still chase Emmylou up and down the hall, around the bed in our room. Last night I took her out in a white limousine. 20 years together, she still gets to me. Can't believe it's been that long ago when we got started with just a little note. Do you love me? Do you want to be my friend? And if you do, well then don't be afraid to take me by the hand. If you want to, I think this is how love goes. Check yes or no. This is how love goes. Check yes or no. Check yes or no. George Strait, check yes or no. En Lucas on Air op RTV Maastricht. Het is al bijna 15:15. Dat betekent dat we de plaat van de maand gaan draaien. Deze maand is dat Bittersweet Frictions van Mitch Menzo. En voor jou, Eline, lastige keuze. Misschien een onmogelijke keuze, maar we gaan het toch laten doen. Als je nou 1 littekens of ronzo moet kiezen als toekomstig plaat van de maand, Lucas on Air, 1 van de 2, welke wil je dan dat vaker 4 weken lang op een gegeven moment in de playlist staat? Littekens dan toch, denk ik. Ja? Ja, sorry pap. Sorry pap. Nice. Ja. Duidelijke keuze in dat geval. En jij hebt natuurlijk veel nummers uitgebracht in die nieuwe stijl, Thomas. Ja. Wel vind ik dat jij misschien wel wat ruimte kan maken voor de andere artiesten die aanschuiven bij Lucas on Air. Zie je zo vaak bent, maar dat is niet erg, maar alleen maar leuk. Ik sta aan de zijkant. Maar van al die nummers die je dan in die nieuwe stijl hebt uitgebracht, welke staat dan je favoriet van? Dat wil ik dan wel nog even weten. Moet het zijn die al uit is of die nog in de planning staan om uit te komen? Nou ja, nummers die we... die er al zijn op Spotify. Laten we, want wat nog komt heb ik ook nog op de agenda staan. Nou, ik ben heel erg fan van het liedje Silhouette van mezelf. Van Silhouette? Ja. En waarom dat? Omdat het verhaal is super echt. Ik open hem letterlijk met dat ik zeg, damn, I miss you. Ik mis Jasmijn. En dat is ook maar 1 take geweest in de microfoon. Heb ik op de plaat gezet. Ik dacht, fuck it. En er is een hele mooie harmonie in. Het nummer wordt heel erg gedragen door vocals. En op het einde klapt het zodanig open dat ik echt zelf met tranen in de studio zat. Dus ik ben heel trots op dat nummer. En heb ik weer op een zaterdagavond gewoon online gezet. Ik dacht, boeien, dit moet eruit. Nice. Ja. Mooi. En wat ik ook wel mooi vond, is dat je net ook wel de dynamiek eigenlijk van Eline haar live optreden was complimenteren. Dat vond je ook wel wat hebben. Qua, hoe beschreef je dat precies? Nou, Eline moet ook best wel denken aan Luca Fogale. Dat is een hele toffe artiest. Omdat ze heeft haar zinnen rond ze soms op een hele mooie manier niet af. Wel qua woorden, maar qua melodie blijft het in een kleine spanning hangen. En dat is lekker, want dan blijf je geconcentreerd op wat er gebeurt in het nummer. Dat is lekker. Ja. Inderdaad, we hebben nog natuurlijk ook wat nummers van jou. We hebben nog meer muziek klaarstaan, dus dat komt helemaal goed. Maar voor eerst gaan we door naar Bittersweet Frictions van Mitch Menzo, wat deze maand de plaat van de maand is.
Je luistert naar Lucas On Air. Hey, ik ben Mitch Menzo en deze maand is Bittersweet Frictions plaat van de maand bij Lucas On Air. Finding luck in normality, getting hurt in everything I see. No addiction left me in a friction. No more exciting when writing, stuck in hiding. Lost my ways, tracking days, no new trace as it shatters as glass. Lost friends along the way, finding new words that make you stay. How do I get away? How do I get away? Lost my ways, tracking days, no new trace as it shatters as glass. Bittersweet Frictions van Mitch Menzo, zijn plaat ook van het album wat hetzelfde heet. En nu gaan we luisteren naar twee platen die in het verleden te gast zijn geweest in Lucas On Air. Dan specifiek 1 singer-songwriter en 1 band die in het verleden te gast is geweest bij Lucas On Air. Lahey, Hanna heet ze, heeft een nieuwe muziek uitgebracht, Sad Poetry. En we hebben Sunset Cinema met Gone Wrong tegenover elkaar in dat geval. Dus ja, ook aan jullie natuurlijk de voorkeur mogen jullie doorgeven. Maar dan ook wel een beetje de vraag, Eileen, ken jij nog andere singer-songwriters in de regio in Limburg waarvan je zegt van, daar heb ik wel waardering voor? Oh ja, in Limburg kom ik even niet op namen. Ik krijg er echt blackout van zo snel moeten beslissen. Dan kijken we naar jou, Thomas. Ja, Jasmijn sowieso. Maar die woont niet meer in Limburg. Maar ik vind haar, buiten dat ze mijn vriendin is, vind ik haar Nederlandse songs echt heel erg goed. En steeds beter ook. Dus zij... Maar ja, hoe is het, als we dan toch over hebben, hoe maakt zij eigenlijk nog zelf ook muziek ook? Of enorm hoe loopt veel. dat? Ik produceer zelfs haar debuutsingle. Okay. En die is bijna af. En we hebben nog 5 andere nummers klaar liggen. Soms zitten we in de keuken met een fles wijn en dan bedenkt een van onze refreintje in het Nederlands. Ja. En voordat we het weten hebben we weer een song staan. Dat is echt heel vet. Ja, maar ik kan me wel herinneren dat ze hier dus live gespeeld hebben. Maar eigenlijk een beetje online presence blijft nog een beetje uit, toch? Ja, maar we hebben vorig jaar best veel vlogs gemaakt vanuit mijn studio, zij en ik. En toen kregen we heel veel leuke reacties op Instagram Reels en zo. En dat gaan we ook wel oppakken. Dus dat is heel erg leuk. Dus we zijn helemaal weer... We zijn en in love en in working. Ja. Dus we kunnen ook heel goed samenwerken op dat vlak. Dus ook van haar kant kunnen we meer muziek verwachten dan? Ja, zij vroeg zelfs of wij dan met z'n tweeën bij jou mogen komen. Ja, zeker. Ja. Uiteraard. Hè. Dus dat blijven we in de gaten houden. Dus, het is ook een heel tof nummer. Het heet Kom me halen. Dus dat was een teaser. En het gaat net over nachten waar jij het over hebt. Kom me halen, dat zij. Hè, midden in de nacht. Ja, dat ze OV-kaart niet kan vinden. En mij belt. En van kom me halen. Ik vind het wel toevallig daarbij. Want dat was nog een aansluitende vraag die ik voor jou dan had. Maar dat beantwoord je eigenlijk dan. Eileen schrijft in het Nederlands. Ja. Heb jij dat ooit gedaan? Maar dat doe je dan nu dus een beetje wel. Ik heb 11 jaar geleden een heel mooi nummer geschreven. Dat heet Achtbaan. Het gaat over een vader die eigenlijk die wel met zijn kind in een pretpark is, maar niet met zijn hoofd bij het kind is, omdat ze in scheiding liggen. Maar buiten dat heb ik niet heel veel Nederlands geschreven. Engels spreek ik ook heel erg native, dus voor mij is Engels een voertaal. Maar als ik met Jasmijn schrijf, dan neemt zij vooral de leiding en ik verzin vooral af en toe wat leuke zinnetjes. Dus ook daar dan een beetje toch Nederlands. Ja, ben ik wel trots op. Dat is wat jij zegt, heel kwetsbaar, maar heel leuk. Ja. Dan gaan we luisteren naar Lahey, Sad Poetry en daarna dus Sunset Cinema met Gone Wrong. Geef je voorkeur door voor de volgende week via de socials @Lucassen. Books on the floor, I sit behind the couch where you can't find me. I rip the pages and fold them before you'd ask me why. They say love shouldn't be a song in a minor key with parts I don't wanna hear. And it reminds me of us. I underline the verses that I can't write yet and keep the truth to myself. Hiding
fade into their misery. Starting cracks on the walls, I paint them like a map. Easy to hide it, 'cause you don't notice at all. It's in the questions you don't ask. They say love shouldn't be a song in a minor key with words I don't wanna feel, 'cause they remind me of us. Don't mean a lie. If you read between the lines, you will hear the words I don't wanna say. Hiding behind, hiding behind, hiding behind sad poetry. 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 Lucas on Air. Lucas Le Jeune. With my head held up high, trying to fix it on this moment in time. I thought my visions told me clearly, but my head is the one that leads me to the door. I need to understand the meaning of this everlasting feeling you gave to me. Oh, feelings can be strong, but can we keep this love from going wrong? Na, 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 na. I can feel something is wrong. And I know this feeling is gone. In this world, would you leave me when you know that I need you the most? I want to know everything you're thinking. Oh, I'm feeling all your stares and paint them black. I'll make you evil in my head. It's nothing to do with anything you've said. I just do. Oh, so you need to stop me, shake me up, and plant my stubborn feet in the ground. See me float in my crazy thought. Na, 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 na. I can feel something is wrong. Oh, I know this feeling is gone. Oh.
van Sunset Cinema als onderdeel van de battle. Voor de mensen die thuis meekijken, die hebben gezien dat Eline in de tussentijd weer haar gitaar erbij heeft gepakt. Gaat de tweede plaat van deze show spelen. Live spelen, dus optreden weer. En wederom een plaat die je nog niet hebt uitgebracht, Eline. Ja, klopt. Welke gaat het nu worden? Wil je die ook weer even toelichten? Ja, dit nummer heet Tandenborstel. En ik ben bezig met een nieuwe dichtbundel over liefde voor 101 nacht. En dit is een nummer dat relateert aan gedichten uit die bundel. Dus het is ontstaan uit de vraag, wat moet ik met die tandenborstel? Oké, dat dichten, daar gaan we het zo meteen nog eens wat verder over hebben. Maar eerst gaan we dus luisteren naar je prachtige optreden. Het podium is wederom voor jou. Dankjewel. Vandaag praten tot niets meer dan een blik of twee. Ik kon alles met je delen tot diep in de nacht. We aten samen. Ik wist wat jij niet lustte en de afwas die deed jij. Ik kon alles met je delen, zelfs de vaat. Nu rest mij nog één vraag. Wat moet ik met die tandenborstel? Hij is niet veel gebruikt en kan nog even mee. Kom je hem halen? Of kan hij in de fik? Was verbaasd toen ik in jouw armen lag en het voelde zo vertrouwd. Ik kon alles met je delen, maar durfde niet te vragen. Kom je nog eens slapen, of is die tijd geweest? Heb ik me weer vergist en was het minder dan het leek? Of kunnen we nog praten en kijken wat er overblijft? Als onze ego's naar de achtergrond verdwijnen. Ach, wat moet ik met die tandenborstel? Hij is niet veel gebruikt en kan nog even mee. Kom je hem halen? Of wat moet ik met die tandenborstel? Ik houd van hergebruik, maar dat is een beetje vreemd. Misschien kom je hem halen. Anders gaat hij in de fik. Ja, mooi optreden weer. Heb je vragen aan Thomas en Eline hier aan tafel 06 1304 8885. Lucas on Air. When I wake up in the morning, you're the first thing that I see. From the soft sound of your footsteps to you crawling next to me. Your eyes, they do the talking sometimes, even when you sleep. When you wake up oh so slowly, you hold me close like we're a team. Oh, I cannot live without you, I ain't ever gonna try. And if you decide to leave me, you'll be with me all the time. Cause the love won't be there always, and that's okay by me. Hope this feeling lasts forever, and you will always be
day's been long and heavy, and I'm on my way to you. I don't need to say a thing, 'cause you always see me through. You're always sticking by me, even when the road's getting rough. There's no need for me to worry, when you're there, that's enough. Oh, I cannot live without you, I ain't ever gonna try. And if you decide to leave me, you'll be with me all the time. 'Cause the love will be there always, and that's okay by me. Hope this feeling lasts forever, and you will always be. Live without you, I ain't ever gonna try. And if you decide to leave me, you'll be with me all the time. 'Cause the love will be there always, and that's okay by me. 'Cause this feeling lasts forever, and you will always be. Always Be van Tuskcat, dat was de winnaar van de Country Battle van de vorige week. En uiteraard altijd genieten van de muziek van Patrick, dus die hebben we graag hier in de show. Maar ook Melanie Ryan, zeker niet de laatste keer dat zij gedraaid worden in Lucas on Air. Dat kan ik je verzekeren. Maar voor nu gaan we ons even richten op Wervelkind. Dat is de naam van de dichtbundel die ik even nu op dit moment in mijn handen heb. Van jou, Eline. Voor de mensen die thuis meekijken via de webcams. Ik heb dus nu een dichtbundel in mijn handen. Een boek, een prachtig boek is het. Waar dus allerlei gedichten in staan. Maar de eerste vraag die ik daarbij heb eigenlijk is... We weten dat je veel dingen doet. Kunstenaar, dichter onder andere ook. Helpt dat dichtgedeelte dan ook bij het schrijven van muziek? Maar ik krijg vaak de vraag van mensen van wat komt dan eerst? Weet je dat iets een liedje wordt of weet je dat iets een gedicht wordt? En dat is niet per se zo. Maar er zit tekst in mijn hoofd en dat moet op papier. En de ene keer is dat een liedje en de andere keer is het een gedicht. Oké. Ja. Dus de ervaring voor dichten werkt wel? Ja, om zeker. het makkelijker een nummer te schrijven? Ik weet niet wat ik eerder ben gaan doen. Ik deed het allebei vroeger als kind al. Liedjes schrijven en gedichten schrijven. En het zijn wel echt twee losse dingen, heb ik het gevoel. Terwijl ze ook wel echt heel erg samenhangen. Maar waar zit dat verschil dan? Niet elk gedicht kan een liedje worden, denk ik. Ik weet niet, dit kan ik niet zo goed uitleggen. Maar niet elk gedicht is lang genoeg, zit genoeg verhaal in om daar ook een langere tekst over te schrijven. Soms heb je aan een paar woorden genoeg en dan moet het een gedicht zijn, geen liedje. Nou, dat vind ik toch best wel een helder uitleg. Ik denk dat je daar wel mee treft in elk geval. Ja. Dan over het mooie dichtbundel zelf. Het is best een dicht boek waar heel veel gedichten dus in staan. 130 gedichten. Wat kun je erover zeggen? Misschien is er eentje waarvan je zegt van... Nou, die wil ik wel voordragen, toelichten. Dat is natuurlijk een lastige keuze, zo 1, 2, 3. Maar... Nee, ik weet er wel eentje die ik kan voordragen en toelichten. Dat is Note to Self. Het staat ergens op pagina 47 of zo, denk 47. ik. 49 wil je hem overnemen dan zelf? Nee, of je weet hem ook helemaal over? Oké, nou. Ga je gang. En die heb ik geschreven... ik schrijf meestal omdat ik iets zie om me heen waar ik me over verbaas. En ik had dat op papier staan. En toen dacht ik, Eline, maar als je dit nu leest... misschien moet je dit ook eens tegen jezelf zeggen in de spiegel. Dus toen werd het Note to Self. Ik weet niet of ik het paginanummer goed heb. Ben jij nu aan het kijken? Hier staat drijfveren. Nee, dan is dat hem niet. Note to Self staat op 49 inderdaad. Dus je zit er wel in de buurt. Nou, lees maar voor, zou ik zeggen. Het podium is voor jou. Ja. Ik hoop dat je vindt wat je zoekt. En dat je je veilig genoeg voelt om te zijn wie je bent. Onder de deken van chaos die aanvoelt als lood, waarmee jij je weert van de warmte. Omdat je niet durft te omarmen. Uit angst om jezelf te verliezen. Lief, je hoeft er alleen maar te zijn. Mooi. Ja. En Thomas, wat is jouw eerste reactie daarbij? Nou, het zijn heel veel herkenbare thema's die ik van mensen om mij heen ken. En om dat te vangen is... niet, hoe zeg je dat?
dat kan heel snel complex worden, omdat je er heel veel bij wilt gaan halen. Ja. Dus om dat dan zo in een paar zinnen te zeggen, vind ik kunst. Ja. Dus dat vind ik heel Ja, dat nice. is zeker niet makkelijk inderdaad. Om veel te zeggen, zo weinig Ja. woorden. Ja, want dingen complex maken is vaak makkelijker dan simpele dingen op een simpele manier uitleggen. Ja. Dat is veel moeilijker. We gaan luisteren naar een plaat van Thomas Red, Marshmallow, Where We Go. Ik weet dat hij daar uiteraard ook Thomas een plezier mee doet. En dan zometeen nog wat verder met allerlei andere projecten die Thomas ook nog wilde voorstellen. Maar eerst steeds een gloednieuwe plaat. We can burn up a skyline anytime that we want. And we can shut down a dive bar until the lights all come on. Baby, the bright ones keep on hiding the stars. Tonight I wanna find them, yeah, wherever they are. Baby, let's drive all night, say goodbye to the city. Hit the dashboard with a little Conway twitty. Get your blue eyes shining on moonlight pretty. I don't care where we go, as long as you're here with me. Shotgun, lean back in my F-150. I ain't even had a drink, but I'm back road tipsy. Yeah, lose my mind every time you kiss me. I don't care where we go, as long as you're here with me. Stop till we catch that horizon, and we're falling in love with the rising sun on a two-lane bus. Don't know where it ends, but until it does, gonna drive all night, say goodbye to the city. Hit the dashboard with a little Conway twitty. Get your blue eyes shining on moonlight pretty. I don't care where we go, as long as you're here with me. Shotgun, lean back in my F-150. Keep on hiding the stars. Tonight I wanna find them, yeah, wherever they are. Baby, let's drive all night, say goodbye to the city. Hit the dashboard with a little Conway twitty. Get your blue eyes shining on moonlight pretty. I don't care where we go, as long as you're here with me. Shotgun, lean back in my F-150. I ain't even had a drink, but I'm back road tipsy. Yeah, lose my mind every time you kiss me. I don't care where we go, as long as you're here with me. Thomas Red, niet Thomas Gelens, maar we gaan nu wel naar Thomas Gelens. Marshmallow met Where We Go in Lucas Neer op RTV Maastricht. Peter uit Ambi die belde al net en die vond de muziek van Eline heel erg mooi. Vond het gedicht ook heel erg mooi, zei hij. En zei zelfs dat misschien moeten we Eline naar het Eurovisie Songfestival sturen. Dat zei Peter uit Ambi aan de telefoon. Vaste luisteraar overigens, Peter. Dus heel erg aardig van hem. Leuk dat hij weer aan het luisteren is. Ja, we gaan door naar Thomas Gelens. Too Soon heb ik klaarstaan. Maar misschien voordat we die plaat draaien, dat hele toelichting daarvan, dat vind ik nu nog een beetje te vroeg. Dat doen we na de plaat. Als je hem snapt. Ik snap het. Oké. Ja, snapte de woordgrap. Ja, ik snap het wel. Ja. Maar je hebt me bezig geweest over een of ander project waar heel Limburg wat aan heeft. Ja, alleen het nadeel is, ik kan het nog niet verklappen. Ik kan het niet verklappen? Nee, maar... waarom ben je dan hier? Nou, ik word wel binnenkort gebeld door Henk Hovel van L1. En, die zit niet meer bij L1. Maar... ik kreeg een mail van Fabienne. Die zei, Henk gaat je bellen. Dus, maar dan is er waarschijnlijk wat veranderd. Maar het is een platform wat ik al 12 jaar in mijn hoofd heb en pas recent kan bouwen. En het beslaat volledig Limburg. Van voor tot achter, elk gehucht, elk dorp, elke stad.
En, dat is waar je over bezig was. Ja, dat heb je wel nieuwsgierig gemaakt. In de zin van, dus ben ik wel benieuwd wat dat is. Ook nieuwsgierig. Ja, maar kom op. Je moet... niet bij Henk, hier. Kom maar. Ik heb meer credits bij je verdiend dan Henk. Als ik niet door Henk word gebeld, dan bel ik jou meteen. Nou, je moet wel wat prijs geven. Dat meen ik oprecht. Nee, ik kan niet te veel prijs geven. Wat ik wel prijs kan geven is dat dit bestaat niet. En ik heb 4 tot 5 maanden lang een systeem gebouwd dat heel Limburg digitaal heeft ingekaart. Op een manier dat Google nog niet heeft. Het heeft me ook heel veel geld gekost. Ik kreeg vandaag een rekening van de KVK die ik niet verwacht had. Omdat ik alle data heb gebruikt uit KVK-databases. Oh. Ja, moet je daarvoor betalen? Ja, dat wist ik ook niet. Dus dat is heel heftig. Maar ik ga iets doen voor Limburg. Een digitale identiteit voor Limburgers, wat nog nooit gedaan is. Maar heeft dat iets met muziek te maken? Nee, het heeft niks met muziek te maken. Nee, echt een Limburgse identiteit. Dat is wat ik je kan geven. En dat is heel uniek. En ik heb voor jou ook wel dingen vastgelegd. Die had ik graag willen meenemen, maar daar zit wat vertraging in het project. Want het is zo'n allesomvattend systeem. Het is nog niet gebouwd. Of het is nog nooit gebouwd. Dus ik kan nergens op terugvallen om te kijken hoe mensen het doen. Dus ik heb iets zelf maar de truc met dit soort dingen is, lost een probleem op voor mensen. Anders dan wordt het niks. Dus er moet vraag naar zijn. Er moet een probleem voor zijn. Ja, maar dat geloof ik niet helemaal. Omdat ik al ondertussen 2 projecten heb draaien die niet per se een probleem oplossen. Maar wel al draaien en geld verdienen. Maar het is denk ik... dan lossen ze uiteindelijk wel een probleem op. Ja, exact. Maar het is niet begonnen vanuit een probleem oplossen. Ook dit niet. Dit begint vanuit trots. En trots is iets waar mensen zeker dat is wel in Limburg. Exact. Dus ik ga iets bieden wat een stukje trots en een stukje functionaliteit gaat bieden aan de hele provincie op een manier die nog niet bestaat. Het woord waar ik op zoek ben is toch de vraag, demand naar, zeg maar. Die creëer ik zelf. Die creëer je zelf? Daarmee, ja. Nou, als het er niet is, dan... Helaas, door het voor een project. Nee, maar in de zin van, dan zou het niet succesvol zijn. Maar je lijkt er wel redelijk... Ja, ik ben er vrij zeker over. Maar het is ook, dat weet bijvoorbeeld mensen om mij heen ook. Ik gooi veel projecten de wereld in. Dat doe ik keihard mijn best voor. En als het niet werkt, schiet ik het ook gewoon af. Kill your darlings, dan moet je door. Oké. Maar hier heb ik wel heel veel vertrouwen in. Maar Lucas Nair heeft alleen maar met muziek te maken. En Limburgse artiesten. Maar dat project waar je nu dus over hebt, dat heeft er niks mee te maken dan. Dus dan zou het hier ook niet passen. Het zou niet direct hier passen, nee. Oké, maar alhoewel... Ja, dus dan heeft het toch wat met muziek te maken. Wanneer mag je er wel meer over vertellen? Wanneer? Juni. Juni? Okay. Ja. Dat is bijna. Ja, het gaat als het goed is 6 juni online. In een paar dagen, man. Dat is 15 dagen. Kom maar. Het gaat 6 juni online. En dan krijgen mensen 3 weken de kans om te doen wat ze kunnen doen. En dan 3 juli lanceert het. Het wordt echt een hele operatie. Oké. Ja. Nou ja, ik ben er ietsjes wijzer over. Online platform. Ik heb helemaal niks. Ja. Nee, is het voor alle leeftijden? Voor alle leeftijden. Het is voor bedrijven en voor particulieren. Het speelt in op de trots van Limburg. Want we zijn best wel een unieke provincie. Ik ben ook veel meer van Limburg gaan houden sinds ik in Amsterdam woon. Omdat ik veel meer ben gaan rijden door de provincie. En het is super uniek. En iedereen kan maar 1 keer op het platform hun eigen stukje Limburgse trots krijgen. En die van jou heb ik al vastgelegd. Dus jij hoeft dat niet zelf snel te Die van mij heb je al vastgelegd? Hij heeft uit de KVK gehaald, dus dat dan... Ja, onder andere voor het bedrijvenstuk heb ik de hele KVK leeg moeten roven om een hele index te bouwen. Wat voor mij heb je dan precies vastgelegd? Jouw Limburgse identiteitsstukje van het systeem. Ja. Die zag ik helemaal niks van. Ja, maar als je het gaat zien, dan klikt het meteen. Nou, dat vraag ik me dan toch af wat dat mag zijn dan. 100%. Maar wat heb je dan vastgelegd? Jouw naam alvast. Mijn naam? Maar hoe ik dat heb gedaan, dat zie je dan wel. Oké, wacht, dus een soort... Dit is geen social media. Familie-gynaecologie research of zo. Nee, ook niet. Nee. Nou ja, dat is het enige Limburgse wat ik eigenlijk heb. Ja, nee, maar je komt ook ergens vandaan. Ja, ik kom uit Roermond. Ja. Voilà, dat is een hint. Ja, dus een soort omgeving van Roermond of zo. Ja, dit duurt veel te lang, man. Hier kom ik toch nog uit. Ja, ik heb je al meer verteld dan wie dan ook weet, trouwens. Ja, oké. Er zijn wel iets meer hints. Ja, toch wel iets. Ja, zeker. Oké, kijk hoe ver je krijgt tijdens Too Soon Off-Air. Dus Thomas Kelers met de Too Soon hier bij Lucas. You taste like mango on my mouth. Sun on your skin in my white t-shirt. We laugh loud in my small town house. We both know that it's gonna hurt. Cause you got dreams in another town. I got some demons I gotta work out. We kept on talking about future now. But baby right now we can't afford that. You say hold me, I say slowly. We know where that road leads. Too fast we both bleed. I don't wanna love too soon again. We got some growing to do till then. On your road and I'm on mine. Still your name stays in my mind. This
This ain't a breakup, not your fault, not mine. We ain't at war, we just out of time. Walk your way and I walk too, but I'm still saving space to grow in it. And to you, oh, and to you, and to you. You got my hoodie on your chair, I got your toothbrush in my place. We are a couple playing friends. Blur all the borders, we should phase. You need to learn how to sleep alone. I need to build me a better home. Here in my chest where the cracks still show. Baby, that's love, letting each other go. You say find me, I say watch me. Become who I should be, then come back and find me. I don't wanna love too soon again. We got some going to do till then. On your own and I'm on mine. Still your name stays in my mind. This ain't a breakup, not your fault, not mine. We ain't at war, we just out of time. Walk your way and I walk too, but I'm still saving space to grow in you. And to you, oh, and to you, and to you. We might rewind someday. Kiss me like you know my heart will stay. Two lines on the same map, curve until they overlap. If it's right, if it's true, I'll be better, you'll be too. I don't wanna love too soon again. We got some going to do till then. On your own and I'm on mine. Still your name stays in my mind. This ain't a breakup, not your fault, not mine. We ain't at war, we just out of time. Walk your way and I walk too, but I'm still saving space to grow into you. And to you, oh, and to you, and to you. Someday, and someday, oh, and to you, someday. Too Soon van Thomas Kelis. Nou, kleine update. Ik ben vrij weinig wijzer geworden. Maar, Klopt. Nee, maar ja, we horen het vanzelf van verschillende media overigens. Overigens, een bepaald programma bedoelde ik, wat niet meer bestaat. Maar in de zin van... Klopt, dat was niet het programma waar het voor bedoeld was. Nee, Klopt, maar ja. We zien het wel. Ben wel benieuwd daarna. Ik ook. Het is een hele operatie en ik wilde ook echt dat het in één keer meteen goed gaat. Dus daarom dat ik nu ook een beetje dicht bij de borst hou. Want het moet in één keer goed staan. Zeker omdat het om de Limburgse provincie gaat, om trots en betrouwbaarheid. Ja. We hebben naar Too Soon geluisterd. Ja. We gaan nu luisteren naar Your Eyes. Wil je eerst Too Soon toelichten, vervolgens Your Eyes? Ja, absoluut. Ja, Too Soon is geschreven omdat ik realiseerde, ik kan niet te snel teruggaan met de persoon waar ik dus nu wel mee ben. Omdat we nog een boel moeten groeien. Maar op een gegeven moment realiseerde ik me wel tijdens het nummer schrijven van ja, maar wat is Too Soon? Ik kan allemaal scripts in mijn hoofd hebben van hoe dingen zouden moeten zijn. Of een versie van mij die af is. Je bent nooit echt af. Precies. Nee. Maar de foto van Too Soon, daar staat een parfum op, die is van haar. En daar staat To You op. En To You staat daarop. En ik zing dus in het nummer And To You. Dus dat vond ik wel heel leuk dat er dan op die parfumbottle To You staat. Het zijn allemaal van die kleine Easter eggs. Oké. Maar ja, nu is ze weer in mijn leven. Dus het nummer is vooral een tijdcapsule geweest van 3 maanden geleden ongeveer. Toen ik toch voelde van nee, nog even niet. En hoe sluit Your Eyes dan daarop aan? Ja, ik miste haar ogen gewoon. Dat is nooit weggegaan dat ik haar ogen als thuis ervaarde. En ik vond het heel leuk om daar een heel liefdevol nummer over te schrijven. En daar zo is Your Eyes geboren. En het zijn haar ogen op de voorkant in waterverf. Omdat ik haar privacy wilde bewaren, maar wel, het moest wel kloppen met het nummer. Ja, oké. En de komende maanden komen er dus nog allerlei aanvalpopnummers uit. Niet dat het verkeerd is, maar ook in een ander onderwerp, zeg maar? Of blijft het allemaal in ditzelfde onderwerp? Allemaal deze dingen, alleen ze worden nog meer liefdevoller. Nog zoetsappiger. Ze worden nog zoetsappiger en ze worden nog stoerder. Er komt nog eentje die heet Passenger Princess. Die is echt heel tof. En die is ook wat harder, maar wel in dezelfde genre. Oké. Ja. En elke week dus één nummer daarvan? Richting de zomer zijn er meer vierende nummers in plaats van terugkijken of hopen. Dus het is meer viering van. Ja. Maar als die nummers eenmaal op zijn, wat ga je dan doen? Ik ben heel erg van plan om dan weer richting de country akoestisch en dat soort dingen te gaan. Klinkt goed. En dan ook echt alles live te tracken met een band in een studio. Mooi te filmen. Andere nieuwe songs. Maar dat is pas over een tijd. Ik wil eerst dit helemaal leeg schieten en dan zie ik daarna wel verder. Ja, dus wel weer een hele andere stijl dan die. Ja, daar vies ik wel de hele andere kant op. Ja. Dus ik heb wel een visie voor
over wat ik hierna wil doen, maar wanneer dat dan is, weet ik niet. Eerst de zomer afmaken met dit en dan zie ik wel verder. Oké. Nee, ja, dat snap ik inderdaad. Maar ik vind het wel interessant. Beide genres overigens goed, maar ik ben er wel ook weer benieuwd naar die country kant alweer. Ik ook, dat want vind ik ga er ook heel wel, blind in. Ik heb niks bedacht. Ja. Eline, eigenlijk hetzelfde voor jou de vraag natuurlijk. We hebben al 2 nummers gehoord. Ja. Wat je in de toekomst nog gaat uitbrengen. Ga je die dan ook op hetzelfde manier opnemen als dat je deze platen hebt opgenomen? Die 2 die al online staan? Ja, misschien wel. Eigenlijk gaat dat best wel lekker. Ja, aan de keukentafel vanaf mijn bank. Ja, het kan heel simpel zijn, hè? Ik wil ook wel echt wel wat meer lagen erin aanbrengen qua instrumenten. Dus uiteindelijk ga ik het niet meer redden met mijn keukentafel. Nee, dus je weet op een gegeven moment dat je het ook wel wat groter moet aanpakken. Ja, dan moet ik toch wel een studio in. Ja. Ja, en met welke nummers ga je dat dan doen? Die 2 die we al gehoord hebben? Of? Ik heb echt heel veel nummers nog op de plank liggen. Ik heb een hele voorstelling van 5 kwartier, zoals ze dat noemen in de theaterwereld, vol nummers. Ik weet niet, misschien wil ik die eerst allemaal nog uitbrengen. Maar en Tandenborstel. Tandenborstel moet heel sterk. Die moet ook uit. Ja, die is ook wel echt. Ja. Zeker met laagjes en zo is dat. Ja. Ik zou wel zitten huilen dan. Ja. En is dat dan misschien ook een ambitie om dat in een album of een EP-vorm te doen tot slot? Ja, zeker. Ja, beide. Beide, oké. Nou, dan moeten we het gewoon in de gaten houden. De Spotify-pagina van Eline dus. Maar voor nu gaan we dan luisteren naar Your Eyes van Thomas. Coffee on the counter, you smile. I lose my place. Oh, morning on your shoulder, gold across your face. Oh, your eyes, your eyes, your eyes shine like the sunrise. Oh, your eyes. Stuck in city traffic, but I don't mind the wait. Oh, yeah. Tracing all your freckles, learning every shade. Your eyes, your eyes, your eyes shine like the sunrise. Oh, your eyes, your eyes. Your eyes, warm like a sunrise. Oh, your eyes, your eyes, your eyes, pull me in every time. Oh, your eyes, your eyes, your eyes, home in the daylight. If the sky ever goes dark, I'll still see them shine. I could lose every map and I'll still find your eyes. Your eyes, your eyes, your eyes shine like the sunrise. Oh, your eyes, your eyes, your eyes warm like a sunrise. Oh, your eyes, your eyes, your eyes pull me in every time. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. I never stay in one place too long. A dirt road singing me a siren song. I gotta find a field. I need to spin my wheels. I got a hankering for 4 wide tires, and I can't help it. It's the way I'm wired. Boy, you get too close. Boy, you need to know. I got a heart like a truck. It's been drugged through the mud. Runs on dreams and gasoline. And that old highway holds a key. It's got legs.
Shine it up, rev it up and let it run, yeah. It gets a high riding off into the sun, yeah. I got a heart like a truck. It's been drugged through the mud. Runs on dreams and gasoline. And that old highway holds a key. It's got a let foot down when it's sleeping. Lord knows it's taking a hell of a beating. A little bit of love is all that it's needing. But it's good as it is tough. I got a Lainey Wilson, Hard Like a Truck en Lucas Nair op RTV Maastricht sluit deze uitzending alweer af. Hartelijk dank voor het luisteren. Hartelijk dank dat je de 2 uur erbij bent geweest. Volgens mij wel flink wat mensen weer geluisterd en gekeken. Dus dat is alleen maar leuk natuurlijk. Fijn dat jullie er elke week zo bij zijn. Zo groeit het programma toch best wel qua luisteraars en kijkers. Je hebt best wel een bereik zo. En dat is alleen maar goed natuurlijk, want we willen de Limburgse artiesten wel in de spotlights zetten. Thomas, Eline, hartelijk dank voor jullie komst. Ja, is leuk. Dankjewel. Voor herhaling vatbaar. Nou ja, bij Thomas weten we dat natuurlijk wel. Ja, ook zeker. voor jou natuurlijk, Eline, als er nieuwe muziek uitkomt, laat dat vooral weten. Ja. Nou, Thomas zei je net al, hij gaat zijn hele kanon en afropop muziek leegschieten. Ja. Heb jij al enige tijdlijn voor wanneer je dan de studio in wil? Of dat verder gaat bouwen? Of, Nee. te druk met andere dingen ook nog Geen natuurlijk. tijdlijn, ja, er komt van alles. En dan denk ik, oh, wat heeft nu mijn prioriteit? Dus wanneer het lukt, dan ga ik daarmee verder. Ja, van al die dingen die je dan wel doet, hè, dat vraag ik me dan ook wel af. Wat vind je dan eigenlijk het leukste? Oeh, nee, ik vind alles even leuk. Alles even leuk? Ja, dat is wel echt Moeilijk waar. kiezen, ja. Ik kan niet, maar ik wil ook niet kiezen. Nee, ik wil precies. alles blijven doen. Juist. Ja, dat maakt het leuk, de afwisseling. Ja. De afwisseling maakt het zeker leuk. Ja, dat is absoluut zo. We hebben ook genoeg afwisseling aan artiesten natuurlijk hier in Lucas Nair. Want elke week schuift er een band, schuift er een artiest, schuift er een singer-songwriter aan. Zoals dat deze week ook weer het geval was. En leer je de Limburgse muziekwereld steeds beter kennen. Nou ja, goed, jij mag dan misschien wel een uniek Limburgs platform aan het ontwikkelen zijn. Maar dat is Lucas Nair ook natuurlijk. Hè? Hij wil het zo graag weten. Ja. Ja, ik ben wel heel benieuwd naar wat het is. Het is ook heel uniek, dus ja, ik snap het. We gaan het vanzelf erachter komen wat het is. Maar ik ga er wel vanuit dat ik het wel te weten kom. Absoluut, Lucas, Oké. zeker. Ja. Daar ook de grap in gevonden of niet? Nee. Nee, ja. Je hebt me wel de naam gegeven in elk geval. Dus dat, Ik wou zeggen, ik heb het wel gesecured voor je. Ja. Dus, ik achteraf, ik hoorde hem. Ja, volgende week vrijdag dan zijn we er weer tussen 7 en 9 bij RTV Maastricht. Hier dan ook weer leuke gasten. Dus voor nu een heel fijn weekend en tot dan. Doei. Doei. Vanuit de